Maar jouw dochter, waar is die? Run! Je zit te jatten, schat. Let op je dochter! Nee, doei! Het is over tussen Sarah en Jesse. Zie Pip, kijk ook. Wat zeg je dan? Wat is er? Wat een agressieve papa en mama! Ze heeft ook echt gepoept. Ja! Nee. Jullie zijn papa en mama, hè? We zijn de drie musketeers. We zijn de drie. Welkom bij een nieuwe video van... De Bakkertjes! Ja, jongens, dit is de eerste video volgens mij waarin Jesse geen 9 jaar meer is. Maar 10. 10 jaar! Vanaf nu is het een hele man geworden. En hij heeft natuurlijk verkering met... Sarah, hoe lang hebben jullie al? Een paar jaar? Weet niet. Nou, in ieder geval heel lang. Maar dat betekent dus natuurlijk, Jesse is al een tiener geworden. Ja, ze hebben al heel lang een relatie. Jongens, ja. Het is tijd voor de volgende stap. Een baby. Een baby. Ik hoor, als je heel stil bent, hoor je een muisje. Ah. Ja jongens, we gaan vandaag een mega leuke video doen. Het is die zomere video. Het is een video waarin Sarah en Jesse een kindje hebben. Is het een baby of een kindje? Een kind. Een kind, oké. Jullie gaan dus vandaag op een kindje passen. Nou, toevallig hebben wij nog een kindje over. Ja. Pip. Alleen, waar hebben jullie Pip gelaten? Hierop! Oh, dat is... Dan gaan jullie zo om met jullie kinderen. Ja. Nee. Oh, en weer terug. Oh, ga je zo? Oké, dat is goed. Zal ik onthouden als ik jullie moet opvoeden? Nee, is goed. Nou, we gaan het zo doen. Dit is de mama, dit is de papa van dit schattige kindje hier zo. Meestal schattig dan. En wat we gaan doen, jullie krijgen wat leefgeld van mij, hè? Want zo gaat het. Jullie moeten natuurlijk geld hebben om jullie kind en jullie zelf te onderhouden. Jullie gaan op Pip passen. Hoe denken jullie dat het gaat? Ik denk het wel goed. Jij denkt dat het wel goed gaat? Ja? Denk jij dat het goed gaat? Ja, ik denk het op zich wel, als hij niet een draak wordt. Nee, Pip, ga jij draak zijn of ga jij lief kindje zijn? Lief kindje. Kijk, de 10 euro voor jou. Nee. Ja, maar Jesse. Hier moet je gewoon eten van halen en zo, hè? Ja. Eten, huur, benzine kost van auto. Lekker eten. Nee. Ik ga er wel bij staan om natuurlijk een oogje in het zeil te houden. Het is nu 3:30. Ze gaan even iets leuks met Pip doen. Er moet de boodschap gedaan worden. Ze moeten eten natuurlijk. Ja. Ze moeten af en toe misschien ook naar de wc. Heeft Pip net al gegeten? Ja, vraag maar je dochter. Pip, heb je net al gegeten? Ja. Wat heb je gegeten? Help. Oh, oké. Wat wil je eten? Geen snoep. Je moet nog meer. Cracker? Ja. Of Pip? Of Pip? Dat is zo lekker! Pip? Wij zijn de baas nu. Dus dit wil je even wegleggen? Nou, Pip die luistert echt net zo goed als een hond luistert. Dat is echt gaat precies hetzelfde. Ja. Wil jij deze misschien? Die is niet cracker, maar is iets anders. Wil je die? Ja! Oké, jongens, en dan gaan ze. Papa en mama, naar de speeltuin, ja? Ja, papa. Wil je echt een hele grote? Oké, die hebben een ongeluk gehad daar zo. Er is gewoon een ongeluk gebeurd daar. Echt, de Pip is gewoon naar de speeltuin toe gegaan. Hallo? Was er geen ongeluk? Was er geen ongeluk? Nee. Maar jouw dochter, waar is die? Er zit een hek omheen. Het is veilig. Ik heb zo klaar bent, hè? Jesse, hoeveel snoepjes heb je al gegeven? Drie? Twee of drie. Sarah, mama, die is lekker bij Pip aan het schommelen. Jesse, wat is nu de volgende stap? Wat doen ouders nog meer? Eten geven. Oké, dus we gaan ze boodschappen doen dan, of? Ja. Oké, jongens en meisjes, ze zijn al 2 keer bijna Pip kwijtgeraakt. 1 keer omdat ze een ongeluk gingen kijken. 1 keer omdat ze gewoon met fans op de foto aan het gaan waren. Oké, we zijn nu in het dorp. Ja, om iets uit te halen. Run. Pip die denkt een geheime deur gevonden te hebben in de Intertoys om toch naar binnen te kunnen gaan. Oké, jongens, ik zie de tump al. Pip probeert in te breken in de Intertoys. Nee, hij is van hout. Dat is van hout. Ja, oké, zijn we weer ijshalen. 1 tegel. Jij mag niet zomaar wegrennen. Oké. Dat vind ik een hele goeie. Want anders raak ik haar kwijt. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1,
Nou, die doen het kei goed als papa, mama, man. Hey! Wordt er eentje gekleed, jongens. Wie is de baas over wie dan eigenlijk, hè? Nee, wij zijn de baas over Pip, toch? Ja? De baas en zij. Emma en ik denken ook dat ze de baas zijn over Pip, maar het is echt wel andersom. Goed jongens, het was een beetje druk bij de ijssalon, alleen Jesse. We hebben net gehoord van iemand anders dat je poppets kan halen. De poppets die waren ook, dit zijn die poppets. Maar dan zie je Jesse springen, want kijk eens. Ze zijn net de tijd, oh die regenboot, dat is wat Jesse heel graag wil hebben, al Pip dus ook. Ze zijn helemaal blij jongens. Woe! Hè? Huh? 6 euro! Je loopt hem... Pip! Je loopt hem weer naar buiten! Pip, je zit te jatten, schat! Let op je dochter! Je hebt nog niet betaald, je moet eerst betalen. Je kan er niet met het ding naar buiten te lopen. Pip, laat zien! Poppet! Wow, wat hebben jullie nou? Poppet! Poppet, nou die wou Jesse al heel lang met Jesse. Ja. Hoe duur was dit? 15 euro bij elkaar, 16. Oké, jongens, dit is het bonnetje. 16 euro, je weet dat je 20 euro had. Ja, en dus we hebben nog 4 euro om in te halen. 4 euro om avondeten te halen. Dat is best. Goed bezig, Sarah. Kijk eens, jongens en meisjes. Nou, Jesse, die wou dat misschien in de vorige video ook al kunnen zien. Jesse wou het heel graag. Ja, welke video? En de video... Hallo. Jij kijkt niet al onze video's? Ja, doei! Ja! Het is over tussen Sarah en Jesse. Nee. Besef, als ze thuiskomen, dan wordt het drama met sowieso Sam. En ik denk dat Mike ook boos gaat worden. Ja, Mike sowieso. Ja. Want die heeft al 2 poppets. Oh, die heeft al 2 poppets? Ja. Oké, Sam wordt helemaal drama, want dat is de enige die geen poppets heeft. Oké, jongens en meisjes, nou, we gaan even boodschappen doen, want we moeten natuurlijk eten gaan halen. Maar wat gaan we eten, Jesse? Pannenkoekjes. Zie Pip, kijk ook. Je hebt geen vrienden gemaakt. Pip. Als jullie denken, wat was dat voor crimineel in één keer Pip ontvoerde, dat is van onze buurman. Dus aardige man. Goed jongens, het is bijna 5 uur. We moeten nog eten, ze moeten nog douchen, ze moeten naar bed gebracht worden. Jesse, wat hebben jullie gedaan? Ja, Pip vond het leuk. Pip, wil je soep? Nee, soep of pannenkoeken? Ijs. Ijs. Soep, pannenkoeken, ijs. Oh, jullie hebben proteïnepannenkoek gehaald. Waar is het proteïne? Geen idee. Nou, lekker, denk ik. Wat is proteïne? Proteïne is gezond, dus eiwit allemaal. Eiwit? Ja, eiwit. Ik heb metaal. Lust erin? Nou, dat komt goed uit. 2,70 euro, toch? Pip, we gaan nu lekker naar huis. Nee, ijsje. Oh. Oké, we kunnen maar 1 ijsje bestellen. Ja, want jullie hebben nog 2 euro nog wat. Ik heb het alleen voor Pip. Dat is allemaal prioriteiten stellen, jongens. Ja. Oh, papa, Jesse wordt geroepen. Weet je op een hongertje of in een bakje? Een bakje. In een bakje. Alleen dan een hongertje. Eén naar een. Nou, kijk eens. Ja. Kan een hoop gebeuren niet aan. Ja, dat kan een hoop gebeuren niet aan. Kijk, met ijs. Wat zeg je dan? Lekker man! 2,60 euro. Precies genoeg. Oh, echt net genoeg, Sarah. Niet doorvertellen, ik heb ze een klein beetje gemat, want ik vond het zo zielig dat die papa en mama geen ijs hadden. Hij had ze van mij mogen lenen. Maar ik vraag me 1 ding af, serieus, wat? Die kar, wat is daar de bedoeling van? Gewoon bij andere karren zetten. Ja. Waarom nemen jullie die kar mee? Pip ja, dan moet jij... Oh, de pippen wat een lieve papa en mama zijn jullie. Jesse is niet gek, Jesse is een eenhoorn. Kom eens even hier. Kom eens. Kom even, wil jij een eenhoorn zijn? Oké, okay, let op. Pip! Zal ik je geheimpje vertellen? Sarah is eigenlijk een eenhoorn. Kijk, let maar op. Even. Nou, als het goed blijft je plakken. Doe je handen weg? Oh. Wat is er? Oh, ja, dat is niet handig. Ja, dan moet je bij mama zijn, die gaat het nu even opruimen. Dat is jouw mama. Dat is jouw ijsje. Nee. Er is iets ergens gebeurd. Het ijsje. Is het is gevallen. Ja, wat is. Ah. We zijn weer thuis aangekomen. Papa, mama en Pip zijn er ook bij. Pip, gaan we pannenkoeken bakken? Gaan we pannenkoeken bakken? Ja. Ja? Zij zijn goede vader en moeder. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Oké, okay, Pip. Pip, heb je liever hun als papa, mama of ben ik jouw papa? Ja. Wat?
Oh, nee, is goed, joh. Oké, jongens, dit is dus het laatste moment dat ik officieel papa ben. Vanaf nu is dat de mama. Zoek hem lekker uit, Pip. En dat is de papa. Nou, papa en mama, zijn jullie zijn alleen maar hiermee bezig, Pip. Ze hebben helemaal geen aandacht voor jou. Ja, jawel, we gaan papa. Wat een agressieve papa en mama. Dat gaat niet goed zo. Oké, nou, Sarah die gaat naar de magnetron. Sarah is op zoek naar de magnetron. Dus ga. Hier zo. Papa! Oké, Jesse denkt dat hij ook met geluidsfunctie werkt. Gaat goed, schat. Wat ben jij aan het doen? Zij ziet die beschade gaat allemaal goed. Hij kan nog ineens een magnetron openen. Onderkant is kapot. Nou, die gaan... Nee, bord. Oh. Nee. Papa, mama, doe jij jullie dochter, die zit op de wc. Nee, jij. Heb je gepoept? Nee, ik moet eten, man. Ze heeft gepoept. Nee. Of jij de kont wil afvegen. Ze heeft ook echt gepoept. Ja. Nee. Jullie zijn papa, mama, hè? Hey. Oh, nou en ik zijn ze niet meer zo stoer. Nou, die is dicht. Ja? Hij moet wel nog aan. Ja, aanzetten. Hoe moet dat? Hoeveel minuten moet hij? Hij begint al te stuiten. Die heeft echt mega veel snoep op, jongens. 6 pannenkoeken, 800 watt, 40 seconden. 40? Ja. Pip, het is klaar! Wil je pannenkoeken? Wil je pannenkoeken? Anders ga ik ze opeten, hè? We hebben voor jou stukjes gesneden. Hoe gaat het niet over? Stukjes gesneden. Nou, dat gaat wel goed bij jouw papa en mama, niet Pip? Kunnen ze poeders ook openmaken? Ja, jongen. Doe dat. Nee, niet die grote kant. Andere kant. Zo, nou, genoeg poedersuiker. Ja. Hier. Mes. Mes. Wat een gekke mes. Lijkt wel op een vork. Vind je het lekker? Ja, nee, zeg van de vader zo eten, of niet, Jesse? Ja, van jou. Nee, van jou, jij bent de vader. Nou, de pannenkoek is op. Pip is helemaal hysterisch. Hoe komt het dat Pip zo druk is? Om het jullie alleen daar snoep lopen te geven. Moet je kijken, de kind is helemaal druk geworden. Ja! Ja! Oké, jongens en meisjes, en dit was onze video waarin Sarah en Jesse de papa en mama waren van Pipje. Maar, ja. Sarah en Jesse, vertel eens even. Hoe vind je het als vader? Echt waar? Echt waar? Zoveel kinderen? Echt waar? Alleen maar Sarah, oké, dat is dan wel weer fijn. Oh, soms ook met iemand anders. En hoe vond jij het om mama te zijn van Pip? Leuk. Ja, ze doet echt niet op de mond hoor, Sarah. Ik kom wel bij het haar. Oké, nou bedankt voor het kijken. Als mensen nog geen abonnees hebben, moet je zeker. Hey, tot de volgende keer.